Ze hebben namelijk de duurzaamheidsprijs gewonnen. Hè? Het meest duurzame melkveebedrijf van Nederland en Vlaanderen. Welkom Erik Ubachs. En gefeliciteerd. Dank je wel. Gefeliciteerd met deze fijne prijs. Ja, in de krantje hebben we kunnen lezen. Het is nog belangrijker dan een Oscar. Toch zo voelt het? Ja, zo voelt het wel. Ja. Kijk, het is een prestatie en een bekroning op je jarenlange inzet. En vooral voor mijn ouders die al 40 jaar met het bedrijf bezig zijn. Maar het is echt een enorme prestatie, want er hebben zich 30.000 melkveehooiers hebben zich ervoor kunnen aanmelden. Of ze bij aangesloten. Ja. En daarvan heb jij gewonnen. Ja, dat klopt. Hoe is dat gegaan, de prijs? Dus in het kort verteld, het is de CRV duurzaamheidstrofee. Dus het werd uitgereikt door een coöperatie. Die coöperatie CRV is dus de coöperatieve rundveecoöperatie Nederland. Ja. En er zitten 30.000 melkveehouders bij aangesloten. Die organisatie doet eigenlijk is een stamboek. Die doet dus de kwaliteit en alle cijfers bijhouden van de koeienproductie en afvoerpercentages. En ze hebben een selectie gemaakt van de 300 bedrijven qua kengetallen die daar ook verschoten. En uit die 300 zijn 100 bedrijven gekomen die mochten een enquête invullen. En van die 100 bedrijven zijn er 4 overgebleven. En die deden met de nominatie mee voor het duurzaamste bedrijf van Nederland en Vlaanderen. En daar zaten wij bij. Ja. Uiteindelijk heb je gewonnen. Ja, je hebt een melkomzet van 72.000 liter per jaar. Nee, per jaar. Dat is een beetje verkeerd. Ik zit verkeerd, lik me goed. Er zijn 3-4 speerpunten heen kijken. En dat is nummer 1, dat is de levensproductie van de koeien. Dus wat heeft de koe geproduceerd als ze afgevoerd wordt. Dus, en als je dan gaat kijken, een koe produceert gemiddeld in Nederland en Vlaanderen rond de 30.000, iets onder de 30.000 liter. In haar periode dat ze hele produceert. Carrière. Hele carrière. Ja. Dat is het. En ons bedrijf zit er op 72.000 liter. Dus 2 keer zoveel. Ja, de koeien van ons produceren 2 keer zoveel. Hoe kan dat? Wat is het geheim dan? Maar je mag niet alles vertellen. Ja, maar het is wel een beetje. Een stukje, dat doen we. Nee, wat doe je daarvoor? Gewoon alles wat je doet zo goed mogelijk doen. Een consequente bedrijfsvoering. Dus iedere dag alles zo goed mogelijk doen. Dag in, dag uit. En dan dan ga je kijken naar de voeding. Dat moet op een heel hoog niveau zijn met die koeien krijgen. Koekomfort. Koeien moeten netjes en hygiënisch gehuisvest worden. Jullie zien achter mij de stal waar de koeien gehouden worden. Dus rust, regelmaat en reinheid is zeer belangrijk. Maar ik heb gehoord dat die koeien bij u op een soort waterbedje liggen. Ja, een bedje van water met stro. Zo hoort het ook. Wat moet ik me zo bij voorstellen dan? Hier zijn we dik bezig. Nu daar zitten we net bij het jongvee, die liggen dan gewoon op stro. En de melkkoeien inderdaad, die liggen op waterbedden. Op waterbedden? Dus, ja, maar ja. U ligt ook graag 's nachts lekker zacht. Ja, maar ik heb nog niet in zo'n waterbed. Dan zie je ook hoe goed de koeien verzorgd worden. Dat is toch, ik denk maar wel. Heeft dat te maken echt met de melkproductie? Ja, dat ze ik denk dat is wel een stukje een geheimpje ook van die productie. Die koeien willen graag zacht liggen. Ja. En zacht en droog liggen. Ja. En als dat comfortabel is, dan gaan de koeien ook meer melk sneller liggen. Dus je hebt meer lichttijd. En hoe meer lichttijd en de koe meer licht, maakt ze melk aan. Ah, kijk, dat dus, is het. En dan beginnen de koeien gauwer te herkauwen. Ja. En daardoor krijg je ook meer melk en dus hogere melkproductie. En meer opname van voer. En zit je dan uniek hierin dat je ze op een waterbed ligt? Of zijn er meer bedrijven in Nederland? Ja, kijk, dus in algemeen mogen in Nederland en Vlaanderen worden de koeien heel best verzorgd. Ja? Dat moet gewoon gezegd worden. Maar met sommige bedrijven die springen eruit en die doen er iets meer voor. En daar zitten wij bij. Ja, dus dat is heel mooi uitgelachen, hè? Ze gaan er meer liggen. Maar hoe ben je erachter gekomen? Hoe heb je dat onderzocht? Ja, je hebt het met je ouders over de bedrijfsvoering. En die zijn ook van nul begonnen. Dus ja, die zien ook hoe ontwikkelen koeien zich ook in huisvesting. En er worden ook verschillende dingen geëxperimenteerd. En je kijkt ook over de grenzen. En waterbedden waren gewoon, dat is gewoon iets nieuws en een duurzaam product. Ja, maar dat hebben ze van Emus Angers en ergens al gezien dat die dat deden? Ja, je de vakbladen lezen, je oren open houden. Ja, ik heb ook gelezen dat ze gewoon ieder jaar gaan de koeien naar de kapper.
Ja. Vertel Ik zeg dat. wel altijd, ik zeg niet alle koeien, maar sommige koeien gaan vaker naar de kapper dan mijzelf. Nou, die hoort het ook goed. Hoor. Dankjewel. Maar wat heeft dat ook weer met de melkproductie te maken? Ja, dat is, we proberen de koeien 2-3 keer per jaar te scheren. En vooral de eiers, maar ook het hele lichaam. Ten eerste, ik vind het zelf mooi. Dat doe je zelf? Dat doe je allemaal doen we zelf? zelf. Ja. Een koe geschoren vind ik mooi. Mensen gaan ook graag naar de kapper omdat het er mooi uitzien, dus de koeien ook. Ja. Maar dat is ook heel goed als de haren weg zijn, dan kan de vocht en zweten kunnen de koeien meer beter naar buiten brengen. Dus de koeien gaan niet zweten. En dan de eiers blijven ook schoner. En dat bevordert alleen maar de kwaliteit van de melk. Ja. Want onze melk is op dit moment bij de fabriek status excellent. Dus dat wil zeggen dat wordt ook met de nominatie bekeken de kwaliteit van de melk, laag celgetal, laag kiemgetal. En dat heeft allemaal te maken met hoe je de koeien verzorgt? Ja, het heeft allemaal te maken met hoe de koeien verzorgd worden en hoe hoger jij in die status komt, hoe meer waarde de fabriek straks aan van jouw melk kan maken tot babyvoeding, et cetera, et cetera. Ja. Maar Erik, dit is natuurlijk enorm tijdrovend. Ik bedoel, ik vind het fantastisch. Dat is dus goed voor die koeien. Zorg maar, heb ze nog een leven. Oh, je moest die koeien borstelen, dan doucheert ze. Doe maar die waterbedjes in orde maken. Ja, maar dat hoort gewoon bij je werk. En je kan dat vandaag de dag op ons bedrijf is vrij modern ingericht. En wij kunnen dat in normale werktijden kunnen wij dat werk verrichten. Ja, er is dan niet zoveel extra oren met kwiet dan een ander bedrijf die dat allemaal niet doen? Nee, ja. Wij doen de nadruk op sommige werk, op de koeien doen wij iets meer tijd besteden. En landwerk laat ik iets meer door een loonwerk doen, dus door andere mensen. Ja. Ik doe het met dingen waar ik goed in ben, die doe ik graag. Nee, dat is de koeien zelf. scheren. En waar ik niet zo goed in ben, laat ik mensen doen die wat daar goed in zijn. Heel verstandig. Ja, Erik, toen is het bedrijf overnemen, dat was de vierde generatie. Heb je dan dingen dat ze zeggen, nou die gewoon ik toch anders doen, dan kon ik nog meer op duurzaamheid letten? Of ja, ik zit nu de laatste 5 jaar, ik werk dan al van je kleinste af aan mee thuis met mijn ouders. Ik zit nu de laatste 5, 6 jaar in maatschap, dus daar heb je er ook al mee over. Hoe ga je bedrijf? We zijn een bedrijf ook aan het ontwikkelen en klaar stomen voor mij. We willen een kleine groei, nog een aantal koeien realiseren. Met de ogen voor nog een stukje duurzaamheid. We willen kijken naar zonnepanelen op het dak. Oké, dat is ook wel iets heel innovatiefs. We hebben nu vorig jaar over geïnvesteerd in warmte-terugwinning. Dus de warmte vrijkomt door de melk terug te koelen van 38 naar 4 graden. Dan doen we nu het water van 15 naar 45 graden warmen. Dus dan hoeven de boiler minder te werken. Dus weer energie, weer duurzaam produceren. En dat zit ook al bij de prijs. Daar werd er ook wel een stukje in gekeken. Er wordt ook nog een stukje gekeken. Hoe ga je met je bedrijfsvoering om? Hoe breng je het uit naar de burger? Wij hebben een minicamping thuis. Dus de mensen die weer ook krijgen ook uitleg over het rijden en zeilen van bedrijven. De kinderen mogen zelfs meewerken. En dat vonden zij van de commissie ook enorm belangrijk. Dat wij ook iets sectorpromotie doen. De wachten woorden van de jury sectorpromotie in optima forma. Ja, fantastisch. En kind genoeg volgend jaar weer de prijs winnen? Nee. Of nu mogen we niet meer meedoen? Nee, nu mogen we niet meer meedoen. Oké, maar dat is heel er niet van om verder te gaan met die duurzaamheid mogen helpen? Nee, dat doen we niet. We blijven met 2 voeten op de grond, dat sowieso. En we blijven gewoon onze gevolgde weg doorgaan. En ik denk gewoon, dit is mooi. Maar ik denk op deze manier hoe wij een bedrijf runnen, dat duurzaam is, maar ook wel een stukje duurzaam voor de portemonnee. Dat is ook niet onbelangrijk, toch? Nee, zeer zeker niet. Ja, Erik, dankjewel dat je hier wordt voor het fantastisch hoe ze met die koeien omgaat en hoe ze verzorgt. Dankjewel en nogmaals gefeliciteerd. Dankjewel.